Mijn naam is Glenn Priester. Welkom in het museum Het Warenhuis te Axel. Ik bevind me op het moment in de kelder van het museum. En in feite is dat eigenlijk al een soort metafoor voor dieper kan je niet wat het betreft het verleden van Axel. En het is ook het diepste verleden wat ook in mijn hoofd zit als mens. Ik heb hier het eerste koperen kruiper gezet. En die komt in feite langzaam vanuit de geschiedenis naar boven kruipen. Vanuit de kelder, de krochten, wat in feite ook het verleden symboliseert, zijn we dus via de begane grond beland op de eerste etage. Op de eerste etage is de archeologieafdeling en daar wordt in feite het verleden zichtbaar gemaakt. In feite is het ook weer dat mijn verandering van reptiel naar de toekomst hier ook een stuk zichtbaar is gemaakt. De kleuren zwart en geel zijn niets voor niets gekozen. Zwart en geel, ook in de natuur, wordt er vaak gekozen voor dieren om gevaar aan te duiden. Ik ben gevaarlijk. En het verleden is vaak toch ook gevaarlijk voor mensen, omdat het niet bekend is. De reis gaat verder. Vanuit de eerste etage, waar het verleden een weerslag vond op de archeologieafdeling, zijn we nu beland naar de toekomst. Of dus we zijn op reis naar de toekomst. Je ziet hier de resten van ons reptiele verleden, dat zijn die zwarte huidjes. En samen met onze moderne hersens gaan we dus naar de toekomst. Wat die toekomst gaat brengen, dat weten we niet. En wat er van ons over zal blijven, weten we ook niet.